Waar jullie Urban Food Guys zo verschrikkelijk moe van wordt, is een vieze whisky op een hele saaie verjaardag. Gelukkig zijn wij hier in de whiskybase in Rotterdam-Noord en met alleen... Jullie Urban Food Guide houdt zeker van een glaasje whisky op zijn tijd. Hier in de whiskybase aan de Zwaanshals is hij dan ook op de goede plek. Ruim 800 whiskies. 5 jaar terug zijn we begonnen met het opzetten van een website over whisky. En uit hobby. Dat is whiskybase.com geloof ik. Whiskybase.com is een hele grote database geworden waar mensen allerlei informatie kunnen vinden over whisky. Er staan nu bijna 40.000 whiskies in. En wat ook heel interessant is, er zijn 7000 leden die lid zijn van de community. Op een gegeven moment dachten we van, we kunnen wel een winkel gaan beginnen met de kennis die we hebben en de contacten die we hebben opgedaan om bijzondere whiskies neer te zetten in de winkel die andere winkels niet hebben. Een slokje, of moet je, oh je bent aan het werk hè? Mag niet. deze fles bijvoorbeeld, die is door 7 mensen is die beoordeeld. Dat zijn deze mensen. En die hebben tussen 91 en 81 punten gegeven. Dus een schaal van 0 tot 100. En over het algemeen is boven de 80 wordt gezien als een goede whisky. En onder de 80 wat minder interessant. Ja, jaren terug dronk ik nooit whisky. Op een gegeven moment wat geproefd. En toen dacht ik van nou... Whisky cola of pure whisky? Nee, het was een, ik zal maar te zien. Dat was deze fles die ik toen heb geproefd. Avalauer 10. En dat is helemaal geen bijzondere whisky. Maar ik vond hem toen al op dat moment heel bijzonder. En ik denk, als dit nou een gewone whisky is... Ja. Hoe smaken, hoe goed zijn of hoe bijzonder zijn wel die hele bijzondere whiskies dan al niet? En Nederlandse whiskies, wat vind je daarvan? Er zijn er een aantal. De bekendste is Friese Hinder, een Friese whisky. Is erg jong, laat ik het zo zeggen. En Millstone, dat is uit Baarle-Nassau. En dat is echt een whisky in de Schotse stijl. Dat is echt kwaliteit. De single malt whisky wordt gemaakt van gerst. Gerst, daar wordt mout van gemaakt en het houdt in, de gerst wordt nat gemaakt, dan gaat het ontkiemen. Dus het leuke is, er is gewoon heel veel te ontdekken. Er zijn hele grote smaakvariaties en daardoor blijft het ook boeiend. Deze man, die is helemaal klaar om whisky te drinken. Maar ben jij er ook klaar voor? Tot in de whiskybase.